Op het zwemplak de Oelensprong bij de Tjoekemar, dicht bij Sint-Niek, haar voorbijgangers van de morgen een lichaam voen. Het is nog net duidelijk of het om een man of een vrouw gaat. Sjoen de sporen die het voen binnen, gaat de politie uit van een misdruw. Het zwemplak is helemaal afzet. Een politieboot houdt meesken tjin. De tjerke van Makkingeer is de komende dagen middags en jongs iepen voor de inwoners van het dorp. Zo'n 230 mensen kwamen juster op de bijeenkomst om na te praten over het ongeluk op een boerenheim in Makkingeer. 3 mensen weer verstoorn in een dongsilo. 80% van de inwoners van Haas is tjin werindeling, maar de gemeenten met name Radiel, Frensjeteradiel en het Beeld. Dat is de uitkomst van het referendum. Als de Rie van Haas de uitkomst oerneemt, betekent dat een probleem voor de oren gemeenten, omdat ze dan geen vierde fusiepartner hebben. Jonken Paul Nobelen werd ik Jos Vaassen belutsen bij het onderzoek naar de crisissituatie bij SC Heerenveen. Het stiftingsbestuur van de club had dat met supporters en sponsors uitpraat. Jos Vaassen is oud-voorzitter van voetbalclub Vitesse, de TT in Assen en hij bezocht de Vuelta naar Noord-Nederland te heljen. Jong kans op tonger, hagel en windstieten. Het is 15 graden. Morgen bewolkt maar meest rein en krachtige wind uit het zuidwesten. De temperatuur zakt weerom naar 18 graden.